Ook in Breda dus geen bijenkorf meer vanaf 2016. En dat is een flinke tegenvaller voor de gemeente. Kees Meeuwis is wethouder in Breda nu aan de telefoon. Meneer Meeuwis, hoe groot is dat verlies van de bijenkorf voor Breda? Ja, het is gewoon doodzonde. Breda is natuurlijk een winkelstad bij uitstek. Een stad waar mensen graag naartoe komen. Zo'n jaar of 10 geleden is de bijenkorf binnengehaald. Toch ook een beetje als een trofee in dat hele winkelaanbod. En dan is het dus jammer als zo'n toch mooie naam weer vertrekt. Ja, de bijenkorf die vindt eigenlijk de locatie te klein. Had u geen grotere plek voor ze? Jazeker. En daar zijn we ook uitgebreid met de bijenkorf over in gesprek geweest. Er zijn in de binnenstad van Breda een aantal ontwikkelingen die ruimte bieden. Tot en met 4 keer zo groot als waar ze nu zitten. En daar had de vorige directeur ook oren naar. Maar het huidige management, een beetje aangestuurd door hun nieuwe aandeelhouder, heeft van die grotere locatie afgezien. Ja. Is het Hek van de Dam, kortom, verwacht u meer leegstand nu in de binnenstad? Nou goed, kijk, Breda heeft natuurlijk net als andere grotere steden natuurlijk ook last van de crisis. Het veranderende ontwikkeling in de retail. Wij hebben leegstand. De leegstand is niet dramatisch, zeker in het kernwinkelgebied niet. Maar goed, de bijenkorf, het idee dat een grote winkel als de bijenkorf sluit, is natuurlijk ook psychologisch niet handig. Nee, vanaf 2016 dus in ieder geval. Kees Meeuwis, dank voor uw toelichting. Graag gedaan.